kijk, dat is de kerk van Woesten, die gemeente van Vlieteren. Een beetje voordat je aan de kerk zit, stond er door een plakote om te zeggen hoe haast Frida Vlieteren maar is en dat er kunt wandelen met paarden, met de velo en de voeten van eens. En dat ze er van alles zijn tegen dust, omdat de resten van de wereld jaloers hebben. En dat de rust en stil is, hoe je weblust van de nachten van eens, de bonen van Nipper naar vuren. Aan de overkant van die plakote zie ik een vlag, een infopunt van de dienst van toerisme. Wat is in deze plekken een brouwerie en een drankcommerce? Katrien Sampers wil mij alles over bier vertellen. Voordat ik het weet, doen ze mij hun authentieke roerkuppen en de lagertanks. En ze vertellen mij dat hun vriend Nicolas Christians van de vijfde generatie brouwers is van de familie Christians. Mijn man is eigenlijk de vijfde generatie uit de brouwersfamilie Christians. Zelf werken ze nog niet lang in brouwerietheken. Ze heeft 3 diploma's op zak die niet met bier te maken hebben. Ze is orthopedagoge, verpleegkundige en gerontologe. Tot nu jaar geleden was ze directrice van een woonzorgcentrum in Womben. Zij is zelfs nog niet langer getrouwd met deur Nicolas. Maar Nicolas is eigenlijk een grote jeugdliefde. In 1998 heb ik het open geweest en die heeft dat toen een punt achtergezet. En na lange contactproblemen, na verloop van tijd, is dat verloren. En elk was zijn eigen weg. En in het begin 2018 hebben we terug contact gezocht naar elkaar. En was de klik er toen wel van wezen gekomen. En kijk, ja, vorig jaar zijn we toen eigenlijk geniet. Ja, ja, ja. Dus ik zei dat we elkaar nog al vele jaren. Ja. En dan hebben we testen of je een relatie had erin? Jawel, een paar relaties, maar nog nooit een huwelijk geweest en geen kinderen. Dus ik kan nog vergeten te zeggen, het duurt ongeveer 6 tot 8 weken dat het bier gereed is voor u te drinken. Ik kan je jubileer drinken, de Stella, en vroeg dagen is dat gereed. Maar bier duurt dat veel langer en dat bier ontstaat eigenlijk volledig op een natuurlijke manier. En dat rijpingsproces kan ik echt van de absoluut niet van kunstmatig van inbrengen. Dus het ontstaat eigenlijk op een natuurlijke manier. Ja. En van de kelder van de lagertanks, zodat de suikers van het mengsel uit de roerkuppen werden omgezet in alcohol en CO2, gaat naar de jek naar voren, waar dat bier ript. Ook de Georges Vieren, die genoemd is naar de vader van Nicolas. Wat is aan de gestorvene kettingbotsing op de A19 in december 2013? In de buurt van Zonnebeke is er door een keer een kettingbotsing gebeurd omwille van de mist. En hij was een van de slachtoffers. Zijn voornaam was Georges. En hij was de vierde generatie uit de brouwersfamilie, Christiaans. Dus ook hier is de traditie, de eerstgeboren zoon krijgt altijd de naam Georges. Dus mijn man noemde eigenlijk officieel Georges Nicolas, maar iedereen spreekt dat naam met Nicolas. Ook ik hem nog een keer zie, ook Georges zijn. De Georges Vieren, of de Vleteren of de Antiek, een keuze allemaal drinkende zouderhater noemen in de degustatiebar van de brouwerie. Tenminste, had er geen coronamaatregels in. Om ongezond zijn, kun je ook een rondleiding krijgen. Met een beetje chance is er toen een van die gastbrouwers bezig. Van die brouwers die tussen Grieven en dus in Vleteren komt brouwen. Lek Bart Verdonk uit Leffingen met zijn dunne keun. Waar je ook die bieren van brouwerie Deka kunt drinken, is bij Cécile Cathieu in de Zunne, just nevens de brouwerie. Cécile is 75 en zij doos aan in de Zunne gestaan. Nu zit ze er meestal aan de rutte. Ze zijn nog geen goed om te stoppen met de koffie. Ja, denken hier. Je kunt toch niet meer, kunt toch niemand meer zeggen. Ja, ja, ja. Ja, die waren bestaan nu al veel. En ja, kusvrouwen, ja, de verpleesters, ja. En nee, als je dat niet moest hebben, ja, maar ja, het zou ook niet meer gaan, hè. Ja, want dan vindt hij ze niet. Cécile is nooit getrouwd geweest. Nee, heeft u nooit gespeeld dat hij niet getrouwd zit en niet... Denk. Heeft u zeer keurig genoeg gehad? Nog, ja. Dat vindt toch. Denk. Ja, ja. Dat is ja, soms of dan was te veel, want dat te veel, want dat te stief geldt. Maar dat is het zo vroeger, ja, je zit in het volk en nooit op vrijheid. Hij staat er aan toe, hij moet ik niet met een ander klappen of ze zijn jaloers. Ja, dat moet ik ervan niet weten. Maar je café, dat is zo moeilijk. En,
is hij liever bij de band. En als het was, zeg ik, nou ja, kan ik nooit dat rollen was. En het was nog boerderie ook. Mijn broer deed nog, om mijn ouders dood waren, de boerderie voor en in het café. Dat is. En we waren met de boerderie hier, of? Wat? We werken ook, ja. Ja, ja, ja. Omdat we naar school wilden, hè. Mee, naar het land. Werken, dat ik doen. En dan heb ik hier binnen en al, ja. Toen ben je naar school geweest? 14 jaar. En toen nog een jaar in Nieuwkerk. Voor mijn vrouw. En ik wilde geen tweede jaar naar mijn kweldier. Ja. Kweldier zijn, hè. Ik was school moe. Voor boerderie, café en voor de deuren lag er ook een wegenbrug. Waarom was dat? En voor de kamions te wegen. Of dat ze niet overladen worden? Ja. Of als ze achter het wat doen. Koon of Likwuk. Eerst leegwegen en toen vuilwegen. En zelfs besten de zaterdag voor de ripper voor de markt. Ja, ja. Dat is wel hier rossel volk. Keer een dag deuren. Ja, ze moesten mee. Het was... Er was toen al veel verkeer op de geweestweg. En nu en toen riet er een keer naar binnen. De eerste keer was het in 66. Vader en moeder leven nog en ook. We leiden alle vier in slaap. Vader en moeder en ik en mijn broer. En de gebeurs moesten kloppen met de kopjaar aan het rutje. Hij hier niet op stond, hè. Naar van tussen zijn. En waar je waren, kom? We waren juist, het was 11 uur, we gingen gaan slapen. We waren zeker juist al in hun eerste slaap. En toen hebben we pas dan, ja. Dat was niet binnen. De voordeur leidt in die deur. De bachelor, de weebrouw leidt om. Ja, waar is denn dit? Cécile weet het ook niet. Ze hebben hem ook zien vervliegen. Maar zijn zo zou gaan blijven wat dat begonnen in de zon. Heeft u niet gespierd dat je niet vlieter gaat? Nee, ze... nee. Ik ben hier geboren en ik kon hier, wel een dag. Dus... Wat kan je er zo eerst gaan vlieten? Maar hij weet van niet anders. Ja. Is het hier geboren en hij weet van niet anders. Zou ik mijn ouders naar ouders kunnen gaan? Ik wel, op mijn kantje. En dan over hoe zit, als er was keel, kunnen ze hier hoogst aan iemand halen. De ene poster die tegen verzekerd van de feesters en vreteren zie dan, zei het tol. Meesten van hier hangen aan elkaar. Ze zijn er voor elkaar. Als de geweestweg verlaat, is toen met Kevin stelder. Totdat er een tracteur passeert. Vee boeren of zijn het er zeus, en hier tik me de ambitie om mee te rijden in de Formule 1. Chance dat je wereldje zei wat hij kunt inslaan. De demo en de wandelingen nog een stuk avontuurlijker. Ooit tussen die hoge maaie stingels en meedoor nog loopt, weet je een deur niet meer waar dat je uitkomt. Het enige dat je zeker zit en dat je vroeg of laat aan een boer of het komt. Tegenwoordig zijn ze plakken voor hun deuren, dat je weet wat dat ze doen. Van een stadsmees lijkt ik, die soms met moeite een koe van een paard kan scheren en dan goed. Er leert iets bij. Lek aan voeders de balken en fabrieken worden gewassen voor menselijk en dierlijk gebruik werden bewerkt. Daar leer je het verschil tussen terbe, rogge en speld. En een beetje verder is er een boer over met zwins. En leer je dat een zeug tot 200 kilo kan wegen en een beer tot 300. Maar vraag me niet waar je dat er nu een koe is of een stier. Pezen denk al deurs moet je. En neemt. Dat is geen melk. De koeien zijn op de weg, maar de Struske brouwers zijn niet thuis. De Struske brouwers zijn gasten die een jaar of 15 geleden begonnen als gastbrouwers in brouwerie Deka. Ondertussen zijn ze wereldbekend en zijn ze van een schoolje in West-Vleteren een milieuvriendelijke brouwerie gemak. Dus ook West-Vleteren is zijn brouwers. En een schoolmarktje, met een bakkerietje dat in Doemstree ook wereldberoemd is. Bakkerie van Nobel. Uit de Vleter nergens meer geloven, is het geen toeval dat hun er namen laat uitschien dat ze nobel zijn. Mia en Zorz is content in haar parochie. Ja, maar we hebben een hele goede parochie en een hele goede buurt. En ja, we zitten niet aan elkaar als zonussen, maar dat er tot is, stemde voor elkaar. En die batterie, is dat van uw dus of van...? Van mensen, dus van Vincent Nuts. Ja. Hier zijn ze met een bakker getrouwd? Ik ben met een bakker getrouwd. Ja. En worden ze zelf van baars? Nee, van boeren. Boeren? En als dan zei, mijn pietje wil gaan schoon eten. Maar we moeten hard werken. Ja. Dag en nacht. Weet je. Ja. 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 Het spit het u? Maar nee, nee. Ja, maar ja. Nee, maar ik zou mijn land niet kunnen missen in Herda. Ja, zeker. Echt hoor? Nee, dat... Als er toe Herda? Ja. Ja. Maar nee, ja, en iedereen kan ik eens een babbeltje doen. En... Ja.
Dat is echt een dorpsbrug, dat nog hier. De Westhoek is de naastelijkste côté van de provincie. Maar met die corona voelt je dat meestal afstandelijker in. Herda vindt dat ook. Ja, ze zijn eigenlijk ook benoemd van iedereen. Echt wel? Ik vind dat veel mensen scherper zo tegenover de rest zijn met die corona, dat we wel... Dat ze benoemd zijn? Ja, dat ze benoemd zijn. Ja. Karin Wickard, die bunt met Sonja Lallier wat klappen is, voelt de impact van die corona ook. Of liever, ze voelt dat de rollers dat voelen. En nu met de winter die komt, ook ja. Ze zien geen perspectief, ze zien er geen einde aan komen. Want het gaat nog niet zoveel van de jaardekorting en het schuift nu al op. Allee, plekken van maart schuift nu al op naar juni en ja. Voor mijn generatie vind ik dat niet zo erg. We zitten er in ons werk, et cetera. Maar voor de generatie van die oudere mensen, die niet goed weg meer kunnen. Ja. Allee, ik had persoonlijk ook de oude dag van mijn vader helemaal anders. Hij had een schoolleven, hij heeft hard gewerkt, was een boer vroeger. Een klein boertje, ja, de meisje van toen aan stiefmoeder waren. En ik vind het triest voor de generatie. Ja. En het voordeel voor hen was wel dat ze nog alleen wonen in een huis. Allee, in die rusthuizen was het ook soms gevaarlijk, dat vond ik dat wel positief. Ja, ja, ja. Wat nadeel is, ja, dat de sociale contact een beetje wegvalt. Ja, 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 ja. En al hun vrienden van hun leeftijd zijn ook een beetje bang. Allee, ze durven ook niet echt te veel over elkaar gaan, want ze zien dat ik eens ook kunnen. Oh ja. Ik verstaan dat. Je moet op mijn vangen en het kind dat erg is, dan dat je een slag van de muggen krijgt. Dat gaat nu niet gebeuren, want de wieken van de muggen in West-Vlieteren staan stellen. Verzeker expres. Want op de wieken van de muggen stellen staan, kun je de muggen niet bezoeken. Dus zie dat je een afspraak hebt. Aan de andere kant, als hij niet rooi, kun je hem beter zien. En zie alles in de omtrek wat klaarder. Lek al die kindertekening voor de vrede. Vrede, daar ben ik ook voor. Zie je dat er aan alles goede kanten zijn. De wereld vol stellen moet het recht thuis blijven passeren. En ik derde voort. Nou, West-Vlieteren. Niet voor de trappist en ook niet voor de poters. Want zelfs in tin dat je overhoofd binnen moet. Onze zidere aan de deur uitsloten. Passeren de poppingen voort. Want Vleter of ook, wordt hij nog een keer ziet dat de boerderijen meer bedreven zijn. Laat ons zeggen, fabrieken, wat dat er teen weer geproduceerd. De rest een kerk op de markt en een café die in Ningel mond. Maar die wou ook moet sluiten met die dom. Er is een vakantieus, die wil er veel eens in de streken. En bij WNR Haaldof, Wilfried en Rita, kun je toen een boogereedschap krijgen. Het is Patrick van Ginneken die er in de winkel staat. Hem komt van aan Dollandse grenzen, van Nijsten bekam tot het land van Jommeke, zegt hij. En Jesse trouw met de dochter van Wilfried en Rita. Initieel hebben wij dus in Isse gewoond. Daar hebben we later nog een huis. En nu zijn we dus 5 jaar geleden naar hier gekomen. En dan proberen we hier ons leven verder te zetten. Ging niet in Nijsten? Tuurlijk wel. Maar het was een beetje... Rita, mijn schoonmoeder, trok een beetje aan de alarmbel. Hè, omdat dan Wilfried een paar jaar daarvoor was gestorven. En dan hebben hij en ik spontaan direct ons werk daar stopgezet en zijn we eigenlijk direct hier komen helpen. En verschillende mentaliteit daar heel een boel? Ik weet niet. Ik denk meer het Antwerpse bijvoorbeeld zo. Maar dan echt spreek ik wel echt typisch Antwerps. Daar blijten ze veel, maar zeggen ze weinig. En hier wordt niet zoveel gebleid, maar zeggen ze wel veel uiteindelijk. En, ik vind ja, inderdaad wel heel toffe contacten met de mensen. Ja. Onverwacht, ja, maar het is... En kun je nog meer uitspreken? Patrick van Ginneken. En kun je hem uitspreken van Ginneken? Ja, niet echt eigenlijk. Door mij zeg ik meestal Patrick Geldof, dan is dat gemakkelijk. Ja. Allee, Patrick Geldof, ja, dank je. Dat Blauwhuis is een elektrieke winkel, al 32 jaar. Uitgebouwd door Ludo Gerard en zijn vrouw. Ik ben Marleen Mesdag. Marleen Mesdag? Mesdag. Mesdag. Ja. Ja, 6 letters. Oké, eerst een kopnaasje, maar door ik vraag hoe we dan een mis dat doen voor ontspanningen. Voor ontspanningen? Ja? Werk. Echt waar? Hoe is dat werk? Ja, een beetje gaan wandelen, een beetje fietsen, ja. Dus niet echt... We zijn niet echt geen anders. Ja, we gaan niet op reizen. Echt waar? We gaan niet op reizen? Nee, we gaan niet op reizen. Als je gaan anders zit. Ja, en dat Ludo die niet wel weggeweld of? Ja. En ik zie hier vrijheid. Ja, ja. Ik ben hierheen. Het is rustig, allee.
dat er niet veel verkeer is. Dat hier vrij veel zwaar verkeer is. Ja. En het is een kassein. Het is hier een provinciebane. En ik vind mij dat nu eigenlijk echt verkeerd als dat hij in kassein lagen. Hoe zit ze stien? Ja. Ze zijn het gaat moeten niet in camions in me passeren. Ik zeg, oké. Ja, de camions tegen hem. Allee, zet dat maar in je gas aan. Ja, ik ga dat erin zetten, zeker. En wat moet ik er nog in zetten? Zie je gelukkig? Ja, ook. Ja. Nu een beetje minder met die corona. Ja, vader. Heb je er veel last van? Ja. En of meer, ook. Het werkt heb je nog. Het werkt, ja. Ja. Knaagd. Ja. Allee, ja, vind ik toch wel. Maar ja, mijn huis is gaan werken. Ik werk een deeltijd, mijn huis is gaan werken. Ah, je werkt hier niet? Ik werk hier en deeltijds. En wat doe je nog? Ik ben secretaresse. En waar? Een reening. In welk? Ja. Dat is aan met het zo. Sorry. De krant van West-Vlaanderen leeft met je mee.